ben je hem? Dan ben die 28 of 29, zoiets. Ja, want de Zwitser aardig. Ik krijg een raam gewoon. En die moet net zo bot maaiwerkje. Daar heb ik het een beetje moeilijk mee gewoon. Ja, ik speel al een beetje. Want rammen, dat is die specialiteit, of? Ja, nou, Patrick die had net zo volle spieren. Dus, ja, die doe ik dan meestal. Patrick, hoe leer je nou zoiets? Terug te dwaan. Oefenen. Herinnert je de eerste keer nog? Ja, zeker. Ja, ik ga zijn oren werken met stier. Ik denk dat we 40 keer door het hele hok heen bij Ron achter het skiën wonen. Ik kon net echt horen. Toen weet ik nog wat liter. Dus ik denk 2,5 uur later hier de eerste keer. Dan ben je een klant en die hier 14 skiën. Dan ben je totaal binnen 2,5 dag ben ik ermee bezig geweest. Nou, dat we dat in de oren worden. Dus dat is een mooi feestje. Mannen net bij bellen trouwens. Goed, daar werk ik als servicemonteur in de motorrobot. En de jongens wat te skeren? Ja, jongens, dat is skeren, ja. Maar de holle leeg skeren. De holle leeg skeren? Ja. Hoe helpt dat? Ja, ik zoek maar erbij, dat werkt goed, hè. Het is wel de honger om, maar het is al hobby. Ja. Ja, we hebben eigenlijk gewoon een verste baan en dat skeren vonden we wel leuk. En het, Ja. De eerste de voetbal op het fietsen. En je hebt skeren? Ja, wij zitten op skiën. Ja. Je hing je er echt bij, hè? Ja, klopt, ja. Dat is puur voor de reg. Dus het is de hele tijd krom, dus die bergen, die zwarte vaart, die ontlast de reg een beetje. Dus ik heb het langer volhouden, de bedoeling. Wat is hij van man? Deze man? Ja, Pas best. op, hè. Nee, beste fan. Nee, dat is hier mijn beste maat ondertussen in al die jaren. Dus nee, dat ja, fijne vent. En als collega's zitten er altijd op in je lijn, maar dat is mooi weer om dit. Ja. En hij, wat is hij van man? Stront vervelend. Ja. Ik ken daar niks van te maken. Nee, dat zijn, ik denk hetzelfde. Wij zijn wel vrienden, wij zijn echt vrienden geworden. En ik denk dat, ja, hij had er zeker dat mijn beste vrienden. Je had er zeker bij. Oké, heren, zullen we even een wedstrijdje dan? Ja, dat is best. Ja. Oké, klaar voor de start? Af! Nou, Patrick en Ron. Mooi, ja. Nou, maar zo de laatste nou, jongen, deze keer. Goeiedag. Wat zit hier nou in de auto? Nou, allemaal, ik ga verhuizen, dus dat is allemaal dingen die weg moeten. Je gaat verhuizing. Ja, ik ga naar Almere. En je bent nu nou in. Minnescha. Ja. En hoe dat zo? Nou, een heel verhaal. 6 jaar geleden is mijn vrouw overleden. En nou ja, dan gaat er allerlei dingen door je hoofd van wat moet je nu? En nu krijg ik de gelegenheid om bij mijn zoon in Almere in te gaan. Dus mijn huis staat nu te koop. En ik ga nu alles wat weg kan, dat gooi ik weg. Dus. Oude diasdozen. Daar gaan ze. En is het dan nog een beetje opnieuw beginnen? Nou, een nieuw leven beginnen, ja. Ja.
god, ik ben bijna 71, dus zo lang heb ik niet meer. Maar samen met mijn zoon, dan ben ik ook niet zo alleen meer. Dus dat is wel een oplossing gebleken. En hoe dat gaat verder in de toekomst, ja, dat moet ik even afwachten. Maar het is in ieder geval een nieuwe omgeving. Hoewel ik dit erg zal missen hoor, dat gaat het niet helemaal. Je viel je al innig? Ja, natuurlijk. Wij zijn 43 jaar getrouwd geweest, dus toen ze overleed. Dus ja, dat heeft wel enige impact. Ja. Ja. En ik ben niet in de gelukkige omstandigheden dat ik vaak veel en vrienden maak. Dus ja, ik was een beetje op mezelf ook aangewezen. Dus. Nee, vind je het moeilijk om contact te lezen? Ja, dat vind ik wel moeilijk, ja. Ik ben niet zo'n, wat zal ik zeggen, een feestvierend figuur, laat ik het zo maar zeggen. Vroeger heb ik veel gefilmd en tegenwoordig meer fotografie. Ik teken, schilder enzovoort, dat soort dingen. En, eigenlijk allemaal dingen die dus op mezelf gericht zijn. Daar heb je het weer, hè. Ja. Ja. Een massagetafel. Ik neem aan dat dat ook metaal is, want het is een metalen frame. Gok hem maar. Echt een aaskier. Ja, mag je wel zeggen, ja. Ja, doet ook een beetje pijn, hoor. Ja. Ja.